Виренко сравнивает с сюрреалистами. Я думаю, что это не совсем так. Магический реализм – это передавание реальности так, что вот это производит жуткий эффект, эффект неузнаваемости самого близкого и настоящего. Была такая школа, и он ведущая фигура этой школы в Голландии вот предвоенного времени. Вот сейчас говорят и правильно говорят о том, что вот, конечно, это все связано с наступающим фашизмом, с приближением войны, которую тогда уже вот судили. Хотя вот не все сознавали в это время, что действительно вот, приходит тяжелый период, но он это предчувствовал. Но в то же самое время вот, Сильва, вот, его вдова, считает, что это только отчасти связано с предчувствием войны, но что это более общее мироощущение, то есть мироощущение конца западной культуры, цивилизации, что вот действительность, несмотря на ее успокаивающую поверхность, в сути своем, идея отстранения от каждодневной жизни. После Второй мировой войны все освободились, и уже все стало на свои рельсы. Но весь этот ужас войны и предвоенного времени, приближающего ужаса, вот, продолжал существовать и после войны. Были два друга, такие ведущие фигуры в голландской литературе того времени. Они оба были очень активны еще в предвоенное время движения антифашизма. И когда вот, разразилась война в Голландии вот, в мае 40-го года, один покончил с собой самоубийством, потому что он был уверен, он точно знал, что вот если будут немцы вот в Голландии, как оккупанты, он будет заарестован сразу же как вот главного представителя сопротивления фашизму среди голландской интеллигенции. Чтобы не попасть в плен к немцам, он отравился и умер. А его друг, который был более близкий еще друг, чем первый Виденко, у него было вообще слабое сердце. Когда стали бомбить его город, вот по такие звуки, у него разорвалось сердце, они вот в один день умерли. В нашей культуре это считается вот таким впечатлительным началом войны, что вот две ведущие фигуры предвоенной литературы умерли в один и тот же самый день. Как-то вы рассказывали, что в очередной ваш приезд, гуляя по Петербургу, вы вдруг увидели, как будто это была картина Виленко. Что это был за вид? Скажем, вот Дворцовая площадь на первом плане, а вот на заднем плане, ну там Исааки и Адмиралтейство. Дело происходило летом, ранним летом. И были такие грозовые тучи. Скульптура как будто бы каких-то гигантов, какая-то гигантомахия вот, в небе. И это очень похоже на картину Виленко. Вот это сочетание классической архитектуры, классицизма вот, с этой атмосферой угрозы, это самые главные элементы Виленко, вот, его живописи. И я никогда нигде не видел такое сочетание, что вот это было действительно прямо как картина Виленко.
стал сочинять его в Голландии еще. И у меня дома написал начало этого стихотворения, но не закончил, и он вез с собой в Нью-Йорк. Оттуда же мне позвонил, что он мне ее пошлет, как только оно будет готово. Ну, так и вышло. Мне он послал по почте готовое стихотворение из Америки. Ну, мне стихотворение страшно понравилось, и я стал его переводить по двум причинам. Во-первых, потому что это интересное стихотворение Иосифа Бродского, а во-вторых, потому что Ада не в состоянии будет читать оригинальный текст, что, по крайней мере, она вот по переводу будет понимать, вот, что там происходит в посвященном мне стихотворении. Ik begreep het niet. Ik begreep het nog niet. Ik was zeer vereerd na een tijdje. Ik zei net dat ik beledigd was, maar dat was ook... Of beledigd is een beetje het zwaar woord, maar ik dacht... Jezus, dat hoeft toch niet als je elkaar kent, als je goede vrienden bent of iets van die aard. Maar het later begreep ik pas wat het betekent. Nou, niet dan doe je zoiets niet, maar dan... Ja, ik vond het een beetje... Wat kon ik nou doen na zoiets? Ik kan 3 diepe buigingen maken of ik wist niet, ik wist niet hoe ik daarop moest reageren. Ja, ook. Ja. Maar ik ben niet speciaal. Ik weet er niet genoeg van. Ik denk ook niet dat hij dat wou. Dat hij dat allemaal dom vond of zo. Он говорил с вами о Петербурге. Hij miste het heel erg. Daarom ging hij ook veel. Voor zover ik, nou, dat weet iedereen, naar Venetië. Dan kwam hij ook wel naar Amsterdam, deed hem er ook aan denken. Maar hij miste Sint-Petersburg. Niet tegen mij, maar ik weet later toen het kon, want hij kon heel lang kon hij niet terug, hij kon niet naar zijn ouders, wat natuurlijk totaal belachelijk was als ik er vrij mag zijn. Voor Hollandse is het, denk je, waarom mag je godsnaam niet met zijn ouders thee drinken of zoiets? Nou, toen gingen zijn ouders dood, zonder dat hij ze ooit ook maar had kunnen terugzien, waar dan ook. En ik heb hem later wel eens horen zeggen dat hij niet meer terugging. En of dat waar is, dat weet je, dat kan verschillen natuurlijk. En toen ging hij dood. Ja. Hij miste, hij maakt denk ik wel verschil tussen Rusland en de Sovjet-Unie, als je wil, zoiets. Dat was natuurlijk, maar ik weet daar zo weinig van. Ik denk, wat hij wel zei, dat is misschien een leuke uitsmijter, dat I knew when to shut up, you know when to shut up. Begrijp je? Je weet wanneer je je mond moet houden, ja, maar dan grof. Zei hij tegen mij? Ja. Все у вас в мяче. Как вы думаете, Бродский и Виллинг стали бы друзьями? Ну, наверное, ведь Виллинг любил поэтов, и Бродский. Иосиф очень любил живопись, так что уже на этой основе. И у них, ну, может быть, в темпераменте было сходство. Было сходство. И это уже оказывается тем, я Виллинга ни разу в жизни не видел, так что я плохо представляю себя как человека. Но уже вот то, что Сильвия вот, долго жила, была женой Виллинга, и ей очень понравился не только бродский поэт, но и живая персона Бродского, вот на этой основе можно сказать, есть и она, вот этих двух. То есть они нашли общий язык? Да, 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 да. Они подружились? Да, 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 да. И не может быть поссорились из-за Сильвии, я не знаю, но это уже другая тема. Thank you.
toen hij nog niet zo lang dood was, toen heb ik heel realistisch gedroomd dat hij aanbelde. Want hij belde altijd heel ongeduldig aan en dan moest ik naar de bel rennen. Hè, zo. En in mijn droom ging ik daar naartoe en hij kwam weer naar boven. Hij kwam gewoon naar boven en Karel, daar ben je weer. En heel zei die kindje, zie je het, ik ben er weer. En toen gingen we samen wandelen in de straten waar we altijd komen, de PC Hoofdstraat, en de winkels binnen. En de winkeliers zeiden ook van, meneer Willinkt. Nou ja, die winkeliers die dachten, nou, de klant is weer terug, hoewel hij dood is, hoe kan dat nou? Maar ja, en toen had ik een heel gelukkig gevoel natuurlijk. Maar toen werd ik echt wakker en toen zei ik, het is maar een droom geweest. Toen kwam de treurigheid en de eenzaamheid natuurlijk weer terug. Hij zei altijd kind tegen mij. Hij zei altijd, kind. Je weet niet half hoe dol ik op je ben. Lucky. Dag Lucky. Dag lieve Lucky. Sneuitje. Hij heeft heel veel dromen in zijn leven gehad. Ook nachtmerries als kind al. Als kind had hij nachtmerries dat ze de muren opvielen. En dan wou hij opstaan en slaapwandelen. En toen had zijn moeder natte dweilen voor het bed gelegd. Dat als hij uit zijn bed stapt, dat hij schrok van die natte dweilen. In zijn jonge jaren waren er avant-gardistische tijdschriften. De Driehoek en Het Overzicht. En daar heeft hij aan meegewerkt. Met gekke teksten. Toen schilderde hij nog abstract. Toen was hij dus een beetje anders. Langzaam realistisch geworden. Schilderijen uit 1927... Het waren, hij zei, dikke wijven, zei hij, dikke wijven. En toen zijn moeder overleden was, stonden die op zolder bij zijn moeder. En toen is hij het huis van zijn moeder gaan leeghalen. En toen vond hij die twee oude rotschilderijen waar hij een hekel aan gekregen had. En toen heeft hij die lekker kapot gesneden, zei hij. Ik begrijp dat dus, dat vind ik niet meer goed genoeg en dan moet het weg. Hij had ontzettend hekel aan geel. Hij zei, geel is een venijnige kleur, die moet je spaarzaam gebruiken. Dus dat gebruikte hij als hij iets griezeligs wilde uitbeelden, zoals het Gele Huis, bijvoorbeeld schilderij 1934, het Gele Huis. Maar blauw was zijn liefde, daarom is hier alles blauw. Hij zei dat blauw is een filosofische kleur. De kleur van het oneindig niets. In 1975 kwam ik hier dus wonen bij Karel. En het eerste wat we deden, een van de eerste dingen dan, is elkaar schilderen. Hij ging mij schilderen en ik ging hem schilderen. En het was natuurlijk heel bijzonder en verrukkelijk om door zo'n beroemde schilder geschilderd te worden. Hè? Vereeuwigd te worden en te poseren. En dat ik hem mocht schilderen was ook geweldig. Het was een door mij heel bewonderde schilder. Het was een hele lieve man. En die periode met hem, dat is een van de mooiste periodes in mijn leven geweest. Daar ben ik nog steeds heel dankbaar voor dat ik dat heb mogen meemaken. Karel was een grote kattenliefhebber. Hij heeft er wel 3 tegelijk gehad. Manneke. In totaal heeft hij me dus 3 keer geschilderd. 2 keer levensgroot. En 1 keer kleiner in een groot landschap. En het was heel bijzonder natuurlijk om hem bezig te zien. Om te zien hoe een schilderij ontstaat. Hè? In de onderlaag en de bovenlaag. En de techniek. En het nat in nat schilderen. Met waaierpenselen. Daar heb je heel veel van nodig, waaierpenselen. En ik heb natuurlijk wel iets van hem opgestoken, geleerd, zo, van het kijken. Maar het was nooit zo dat hij zei, kind, dat doe je niet goed, dat moet je zo en zo doen. Hij liet het me helemaal vrij. Toen wij getrouwd waren, dacht ik, ik ga iets anders doen. Ik ga driedimensionaal, ik ga beelden maken. Ik ga een beeld van Karel maken, driedimensionaal wil ik hem vastleggen. En zo ben ik begonnen. In de behoefte om hem helemaal, niet alleen op doek, maar helemaal aaibaar te hebben, gewoon als hoofd. Zo is het begonnen. Het was kort voor Karel zijn dood. Dan is hij heel mager. Ik denk dat het is september geweest. En in oktober is hij overleden. Dus dat is een... Ja, maar hij was heel moedig. Hij had kanker, was heel... afgemagerd, wist dat het einde dichterbij kwam, maar hij was had een afspraak om ergens naartoe te gaan. En dat heeft hij ook niet afgezegd.
En ik was daar natuurlijk bij. En toen hebben de fotografen dan hun laatste foto's gemaakt. Toen hij overleden was, heb ik natuurlijk dat gelaat vastgehouden. Met een gipslaag. Dodenmasker. En want ik liet hem natuurlijk niet zo onder de aarde gaan. Ik denk, dat moet ik even vastleggen. Ja, ik ben de schilder die alles wil vastleggen. Met beelden ook. Ja, absurde poging tegen de dood in, om het toch nog vast te houden. En toen was ik met het haar bezig zo. En toen dacht ik, dat ik moet daar iets mee doen. Ik doe Karel achterin. Ik doe het dodenmasker van Karel achterin. Dat hij voor altijd bij mij is. Heb ik gemaakt. Ik, simpele Sylvia, zegt het maar. Ja. Heb ik gemaakt. Ik kan ook een beetje schilderen. Hier heeft hij altijd gewerkt. Dit is zijn ezel. En dit is het allerlaatste schilderij dat nooit is afgekomen. Want hij was te ziek en te moe. Maar hier, daarom zie je hier de onderschildering met tempera. Witte en donkere tempera op een grijze ondergrond. En die tempera zit eronder om de olielaag te versterken later. Want dan gaat hier de olielaag overheen. Waar het licht zit, is dus donker ondergeschilderd. Licht ondergeschilderd. En hier de schaduw donker. En normaal zie je de onderschildering niet, want dan zit de olieverf eroverheen. Dus hier zie je het ontstaan van de schilderij. Nee, het is een foto van dat die meis de Venus schildert. Ja. Как вы думаете, картины Виленко будут ценить в России? Ik zou niet weten waarom niet eigenlijk. Denk het wel, ja. Er zit altijd harmonie in zijn werk, in zijn composities. Hè? Het is toch wel, het is nooit lelijk, het is altijd toch een zekere schoonheid. Hè? Zelfs lelijke dingen maakt hij toch een soort van esthetisch. Ja, het is, ik denk het wel. Hier staat hij. Ik moet eigenlijk even hem onder de lamp doen. Hou jij even het ding vast als ik hem draag, want het is loodzwaar. Zelf doen. Nee, I must do it myself. I can't blame nobody. Het was in 1985. Het was een literair blaadje dat ik opensloeg. En ik denk, hé, een gedicht op Karel Willink. En hij was toen al dood. Dus het was een postume vriend eigenlijk. Want hij begreep Karel zo goed. Een ver iemand in Rusland, zeg maar. Of in Amerika. Iemand zo ver hem begreep. Door zijn werk. Dat vond ik een hele mooie prachtig. Ik vond het heel indrukwekkend. Hij is hem op te vreten. Heel mooi profiel, daar begin ik dan mee. Ja. En dan dat kun je dat zo uitbouwen. Zo. En ik was heel geïnspireerd en het ging heel lekker. Mooie oortjes, alles. Ja, gewoon een heerlijk beeld om te maken. Mooie kop, mooie man. Ja, Brodsky die wist alles van klassieke muziek, van opera. Hij was van alle markten thuis. Maar hij kan ook hele vieze moppen vertellen. Zo, heel erg. Dus die kant had hij ook. Want hij is een ziener. Dichter is een ziener. Ja. Karel sprak heel goed Engels. Hij sprak goed Frans. Ik weet niet of Brodsky ook Frans, maar in ieder geval, Karel kon heel goed. En zeker, hij ging vroeger ook om met dichters en schrijvers. Hij heeft zelf ook geschreven. Dus dat had heel goed gekund. Heel goed gekund. Karel was het, zeg maar, erg dol op de schrijver Camus. En dan heeft hij in zijn eigen geschriften, 1950, heeft hij ook Camus aangehaald. Ja, ik kan het nu niet uit mijn hoofd, dat citaat, maar het komt erop neer gewoon dat het leven is in wezen absurd. En dat geeft dan Karel weer en dat kun je soms heel goed zien. Maar andere mensen zien dat dan weer niet. Maar Brodsky zag het wel.
Ну, я думаю, что вот это такая страшная мысль, потому что вот это доведение до предела, и даже за пределом, довольно обычной мысли о том, что вот художник не должен себя выставлять, но должен исчезать вот в наблюдении того, что он видит. Ну, если, например, вот Сезанн пишет там фрукты или там, я не знаю, уже всякие тарелки и так далее, вот стол, натюрморт, Тогда художника не видно, но только вещи. Поэтому вот самоуничтожение, то есть доведение себя на заднем плане или вообще за пределами полотна, или стихотворения, или романа, или симфонии, чего бы то ни было, это уже нормальный процесс художника. Вот, чтобы было творение вот, художественное, творчество было, тогда вот для этого надо, чтобы было поменьше вот самого художника. Если доводить эту мысль до своего предела, это значит, что буквальное самоуничтожение художника и поэта – это же предел, это последний стадиум вот, этого процесса. То же самое, это же мысль уже Евангелия, вот зерно должно умереть. Если оно не умрет, тогда не будет плодов. Вот это же в Евангелии там сказано, если зерно не умрет, не будет плодов. Или, как сказал Джойс, вот романист, вот писатель, творец вот должен исчезнуть совсем из своего творения. Это же та же самая мысль. Но с большей яркостью, с большим во всем своем ужасом выразил Бродский в этом стихотворении, в этом мысли вообще. Weet ik niet. Ik bedoel, als ze bij elkaar zitten, dan kennen ze elkaar al. Dus dan... Ik zou het echt niet weten. Dat overvalt mij, begrijp je, zo'n vraag. Daar heb ik er niet over nagedacht. Daar moet ik over na kunnen denken. Dat kan ik gewoon niet aan beantwoorden. Maar je hebt al de tijd. Ik zou het niet weten. Ja. Zou ik aan ze moeten vragen? Weet ik niet. Absoluut niet. Ik ben niet zo vragerig in de eerste plaats, maar goed... Ik zou er zelf echt niet op kunnen komen, zou ik nou moeten vragen. Ga je nog meer Willingsgedichten maken? Maar dat is kinderachtig. Dat... Oh, wat ik nu zou willen vragen, als ja, na zijn dood, nu. Als hij als geest hier kwam, ja, met Karel. What do you think about, in English, I would ask him. Ja, what do you think about how they treat you now in Rusland? You're so famous now and so loved and appreciated. What a difference as when you left Russia. How you feel about that? This love they have for you. А сегодня Виллинг остается известным художником Голландии. Ja, natuurlijk is het zijn talent, maar zijn eigenheid, hè? Zoals hij de sfeer die hij het licht en donker op zijn schilderijen, de compositie ook, nou ja, ook, het is vaak toch licht en donker contrast. En de discipline waarmee hij gewerkt heeft, de liefde voor het detail. Ik denk dat dat hem geliefd heeft gemaakt. Dat het een geweldige, belezen, erudite man was. Een heerlijke man om mee te zijn. En dat ik hem nog steeds mis. Maar dat ik getroost word door zijn omgeving hier. Hij zou zo terug kunnen komen. Maar ja, dat kan natuurlijk niet. Maar... Zijn geest, hè? Als je dat romantisch zo wil voelen, dan kun je dat voelen. En ik voel dat af en toe. We hadden altijd ook Rachmaninoff platen en daar luisterde hij naar. Ook naar de radio.
radioplaten, maar klassiek. Вы чувствуете себя одинокой? Ja, maar beter eenzaam dan met een verkeerd iemand, met een tweede keusje. Ik ben enig kind, ik ben gewend alleen te zijn. Hè? Вы приехали в Петербург к Ахматовой, но, к сожалению, не застали ее в живых. Познакомились с Бродским. И благодаря вам он познакомился с Адой. Так родилось стихотворение, а потом Сильвия сделала бюст Бродского, который сейчас в музее Анны Ахматовой. Прямо как продуманный сюжет. В искусстве это часто бывает, вот именно, что вот такие процессы, такие искры, которые вот вдруг сочетают звено со звеном. Ведь также процесс вот создания стихотворений, вот как рассказывает поэт, это тоже вот что-то. Они сами же не понимают, как возникает стихотворение вот, на размотре. Только отчасти это по замыслу, вот, но отчасти это абсолютно непредвиденный процесс, который потом самих поэтов удивляет. А что привело вас в Петербург на этот раз? У меня презентация новой книги и нового романа, который выходит в издательстве «Звезда» вот, в питерском. Видение, собственно. И во-вторых, у меня вот в то же самое время это совпадает с моим днем рождения. Вот. И я решил вот это встретить свой день рождения тут, в Петербурге, потому что, во-первых, я уже здесь нахожу в качестве автора, а вот, во-вторых, потому что вот это как бы мой любимый город. Идея мне показалась, вот новый, оригинальный, вот, день рождения. Хоть один раз в жизни день рождения в Петербурге.